Hier in Weesum van de middag een gezellige drokte. Natuurlijk had dat te krijgen met de 100ste Alverstredentocht op de fiets. En hier moesten ze nog een heel eind. Maar het was hier het mooie, hoor. Het is een schitterende dag, hoewel in de kustgebieden wat meer bewolking van kwam. Maar dat is het dan niet. En het wie al wat minder warm, zeker op Romte, als dat vergelijk is met juster. Wel, jong en vannacht. Nou, het bloot jongens dat het is. Gewoon de opklaringsbinnen er. Misschien is een beetje bewolking. En de wind matig, maar stadig gewoon aannemend. Nog altijd nu het noorden en het noordwesten waait. En dan vannacht een temperatuur om het bij de 10 of de 11 graden heen. Opklarings, bewolking en rustig waar. Een zwak matige wind. Nog altijd nu het noordwesten en het noord. Ja, man, een oorwaartype als de aankomende dagen. Het is een stuk koeler. We zullen dat merk ik. De zin is er voorbij, maar er is nog altijd een bewolking. Het blijft wel droog. En de temperaturen, man, ik denk zomaar bij de 15, 16 graden heen. Maar in het oosten en het zuidoosten kan het altijd nog zo'n naar 18 graden worden. De wind uit het koudere noorden en noordwesten waait. En die is zwak of matig. Nog altijd vrij rustig waar, maar in het watergebied kunnen we nog vrij krachtig worden. Zetten we terug naar de joentijd en de nacht, dan is er op plak een kans op mist. En dan terug naar het fruitsjoch. Ja, het koele waar. Want op Waasje en op Toonsje temperatuur noemen bij de 16 graden heen. Ik denk deze dagen meestentijds of krijg nog heel en droeg. Op vrijdag nog wel een aantal buien of buikjes. En de temperatuur gaat dan weer om naar 14 graden. Dat wordt een jazzon, dat wordt heel oorwaar. Maar Joet wordt natuurlijk geweldig. Net alleen van de fietsers, ik van de motorrijders en natuurlijk ik van het keertsen. En hier in Meesum wordt het heel gezellig. We moeten morgen, maar wij hebben in het Waasje.